Goedenavond, we nemen de week nog even door van A tot Z. Waarbij Rescue de revue passeert, evenals de flink hogere kosten voor de bouw van de nieuwe sluis. Maar we beginnen met de toename van het aantal toeristen dat zorg nodig heeft tijdens hun vakantie. De sector springt daarop in, want Roompot gaat bijvoorbeeld de komende jaren het aantal aangepaste vakantiehuisjes verdubbelen. Op vakantiepark De Banjaard in Kamperland komen al ruim 20 jaar nierpatiënten. Voor vakantie en zorg. Van buiten lijkt het een groot vakantiehuis. Binnen wordt serieuze zorg geleverd. Zo zit hij wel goed, hè? Ja, prima. In Kamperland is ruimte voor de dialyse van 6 nierpatiënten tegelijk. Het ADRZ levert van maart tot oktober de zorg. Zo'n 700 nierpatiënten per jaar kunnen op deze manier toch op vakantie. Onder wie Volker Schurveld. Hij heeft een zomerhuisje en komt meerdere keren per jaar. We kunnen met de Familie Urlaub machen. Das ist wichtig. In den Ferien, die haben jetzt im Sommer den Segelschein gemacht in Holland. Und wir können im März zusammen unternehmen im Urlaub. Ne? Das ist eine ganz schöne, tolle Sache ist es. Maar inderdaad, het staat op -4, dus dat is netjes. Nierdialyse is ingrijpend. Veel patiënten moeten 3 keer per week 4 uur aan het apparaat. Meestal is het vol met vakantiegangers, maar als het rustig is, mogen er ook Zeeuwse patiënten komen. Nu is dat Theo Matthijssen uit Burghaamstede. Nou, dat is een leuke afwisseling, want normaal dan dialyseer ik in Goes. En vanuit Burghaamstede is dat toch ruim een half uur met de taxi. En ja, hier zo is toch een iets andere sfeer. Een beetje vakantiesfeer eigenlijk. Solche Stationen finde ich sehr gut. Ich wünschte mir, es würde mehrere Stationen geben, dass wir auch flexibler in unserer Urlaubsplanung sind. En dat wenst hij niet alleen, want in Nederland hebben 10 miljoen mensen een chronische aandoening. Dat is meer dan de helft van de bevolking. En die aantallen nemen de komende jaren alleen maar toe. Voorzieningen als deze zijn waardevol. Natuurlijk voor de nierpatiënt, die naast dat hij op vakantie kan, zorg krijgt die hij nodig heeft. Maar ook waardevol voor organisaties als Roompot zelf. Want we worden met z'n allen ouder en hebben dus meer zorg nodig. Ook op vakantie. En daar speelt ook de Roompot op in. Het recreatiebedrijf ziet de vraag naar zorg en hulpmiddelen toenemen en gaat daarom de komende jaren het aantal aangepaste vakantiehuisjes verdubbelen. Ook hier bij de nierdialyse meer service voor de patiënt. Want die kan sinds kort zelf boeken via de site. Maar misschien wel het belangrijkste naast de goede zorg, er heerst een vakantiestemming. Het is heel sfeervol. De mensen zijn op vakantie, dus zijn vaak heel ontspannen. En gezellig is het. We proberen echt een beetje uit het ziekenhuis sfeer neer te zetten. En dat is ook zo. Je hebt veel minder prikkels als in het ziekenhuis. Dat vindt Theo Matthijssen ook. Het is natuurlijk een prachtige gelegenheid. Ik bedoel, dat is duidelijk. Gratis rode bessen, al is een vrijwillige eigen bijdrage natuurlijk welkom. Fruitteler Marinus Vermu uit Heinkensand kan zijn bessen niet kwijt aan de grote afnemers. En daarom heeft hij zijn bessenveld opengesteld voor mensen die zelf komen plukken. En daar wordt gretig gebruik van gemaakt. Wij komen uit Kuiderkerk en we hadden dit gelezen. Het is een heel goed initiatief. En ik ga er bessensap van maken en bessenjam. Die bessen zelf die hebben we getild. Tot de laatste dag hebben we goed voor gezorgd om de teelt toch succesvol te maken. En als er dan een vrijwillige bijdrage komt, is allemaal meegenomen. Het is niet per se nodig, maar het is wel heel fijn uit te krijgen, puur als waardering. En dat geeft toch een goed gevoel dat je niet helemaal voor niks hebt gedaan. En er zijn genoeg mensen die wel betalen? Ja, zeker weten. Ik ben tot nu toe tevreden over de bijdragers. De bouw van de nieuwe sluis valt ruim 240 miljoen euro duurder uit dan vooraf was afgesproken. De sluis had al klaar moeten zijn, maar door de coronacrisis en vervuilde grond is dat pas eind volgend jaar. Die vertraging brengt extra kosten met zich mee. De eerste tegenvaller is het afgraven van de Schependijk. De grond bleek ernstig vervuild met zware metalen en minerale olie. Nederland en Vlaanderen trokken samen de portemonnee. Kosten 55 miljoen euro. En dan zijn er ook nog tegenvallers waar de nieuwe sluis niet veel grip op heeft. Strengere regels rondom het afvoeren van grond waar PFAS in zitten en de coronacrisis.
Door de 1,5 meter maatregel konden er minder mensen tegelijk aan de sluis werken, wat de nodige vertraging opleverde en extra personeelskosten. En de misschien wel meest in het oog springende tegenvaller is de mislukte ontploffing bij de Middensluis. Het daaropvolgende onderzoek legde het sloopwerk voor een jaar stil. Ook kwamen er meer dan 100 schademeldingen binnen. De reparaties kwamen voor rekening van de nieuwe sluis. Maar volgens de projectorganisatie staan die lasten los van de kostenoverschrijding, omdat ze hiervoor zijn verzekerd. Al met al kost de nieuwe sluis dus een stuk meer. In 2016 werd de nieuwe sluis aanbesteed voor een bedrag van 935 miljoen euro. De verdeling was als volgt. Nederland betaalde 190 miljoen euro, Europa 48 miljoen en België het resterende bedrag. Inmiddels is het budget verruimd naar 1,1 miljard euro. Maar door de extra vertragingskosten zal de bouw van de nieuwe sluis uiteindelijk bijna 1,2 miljard euro bedragen. In totaal valt de sluis dus 155 miljoen euro duurder uit. Het Vlaams parlement heeft nu dus deze kosten openbaar gemaakt en heeft daar ook al bij gezegd dat er veel gesteggel tussen Nederland en Vlaanderen is wie er nou voor die kosten moet opdraaien. Zoals we net zagen, België heeft al heel veel geld gegeven voor de bouw van de nieuwe sluis. Die denkt nu nou hoogstwaarschijnlijk van wij gaan niet nog meer betalen. Maar het kan ook zijn dat ze, net zoals bij de sanering van de Schependijk, tot een compromis komen en zeggen van we verdelen de kosten 50-50. Maar eigenlijk is daar nog niet heel veel over duidelijk. En het Vlaams parlement die denkt ook pas dat dat duidelijk wordt als die nieuwe sluis hier ligt. En dat is eind 2024. Drukke taferelen bij de ingang van het Watersnoodmuseum in Ouwerkerk. Het museum heeft opnieuw de aandacht op zich gevestigd bij de grote landelijke herdenking afgelopen februari. Toen het precies 70 jaar geleden was dat de ramp zich voltrok. We hebben de 70-jarige herdenking gehad en we kunnen constateren dat er heel veel groepen belangstelling hebben in het museum vanuit het hele land en ook vanuit Vlaanderen. Maar ook het dagelijks bezoek is heel hoog en daar zijn we heel erg blij mee. Ook deze dag komen de bezoekers uit verschillende windstreken. Wij komen van het Antwerpse en België. En vandaag met 4 kinderen een dagje Watersnoodmuseum. Ja, we hebben een huisje in de buurt hier en we dachten vandaag eens naar het Watersnoodmuseum te komen. We wouden vooral de kinderen eens uitleggen of laten zien wat er 70 jaar geleden gebeurd is, hoe erg dat is. En we wouden dat toch meegeven. Want leeft dat ook in Vlaanderen, het verhaal van de watersnoodramp hier? Minder, maar het is wel gekend, ja. Ja. Wij komen uit Apeldoorn, maar we hebben een huisje op Westerschouwen. Dus we waren geïnteresseerd in de cultuur hier, wat hier ooit gebeurd is, de historie bedoel ik, ja. Naar aanleiding van de 70-jarige herdenking? Ook dat. Maar we wouden het sowieso graag een keer zien. Wat hier zeg maar in die tijd gebeurd is en we hier vaker in de omgeving zijn, hoort dat erbij. Erg indrukwekkend wat er allemaal gebeurd is. Maar het is niet alleen de 70-jarige herdenking die mensen naar het museum trekt. Door de klimaatverandering en de stijging van de zeewaterspiegel zijn mensen extra geïnteresseerd geraakt in het fenomeen van een overstroming. Iedere dag zien we op televisie de beelden, dan weer uit dat land van dichtbij, dan weer wat verder weg. En dat betekent ook iets voor mensen. En wij proberen ook in het museum de boodschap van 53 rondom het waterbewustzijn te koppelen aan de verhalen van vandaag de dag en voor de toekomst. Wat betekent dat voor die delta van de toekomst? En dat kan men hier in het museum ook met nieuwe tentoonstellingen kan men ook ervaren. Het Watersnoodmuseum is geen overheidsinstelling en draait op giften en vooral bezoekers. Vandaar dat Lauwersen opgetogen is over het grote aantal bezoekers op dit moment. Toch blijft het ergens een beetje wringen, de watersnoodramp als een attractie, als een dagje uit. Gezien de ruim 1800 mensen die bij de ramp omkwamen en de enorme verwoestingen. Ja, maar daar heb ik me een beetje bij neergelegd van het dagje uit. Dat zien mensen ook als van je wil ergens naartoe. En dat is ook een museum en dat kan ook het Bevrijdingsmuseum zijn of het Watersnoodmuseum. Maar het gaat er wel om dat kinderen, bijvoorbeeld die hier ook veel komen in vakantieperiodes, dat die de speurtochten ook door het Jeugdwatersnoodmuseum, dat ze dat ook heel erg leuk vinden. En we hopen dan ook de watersnoodramp is natuurlijk niet leuk. Is niet leuk, maar dat ze er wel iets van leren. En dat ze wel een aangename ervaring hebben hier in het museum. En dat ze er veel kennis door opdoen. Maar de watersnoodramp blijft natuurlijk een tragedie. Na 5 jaar afwezigheid was de boulevard van Vlissingen afgelopen woensdag weer oud en vertrouwd gevuld. Met allerlei hulpverleningsvoertuigen en publiek tijdens Rescue Zeeland. Het hulpverleningsevenement zou vorig jaar eigenlijk al plaatsvinden.
Maar dat ging toen niet door omdat de gemeente de vergunning weigerde vanwege zorgen over de veiligheid. Indrukwekkend weer. We zijn de laatste keer dat het was, zijn we ook geweest. Maar ja, het is toch mooi dat het weer kan. En mooi om te laten zien ook aan de kinderen wat er allemaal is en wat ze allemaal kunnen. Sowieso leuk om ook andere afdelingen aan het werk te zien. En ja, een beetje de andere kant bekijken. Ik vind het hartstikke druk. Het is heel mooi om te zien dat er zoveel belangstelling voor is. En ja, het is ook heel gaaf om de hulpdiensten in actie te zien natuurlijk. $50.000 bezoekers, dat is vergelijkbaar met een vorige editie van Rescue. Wat is er dan nu aangepast om dit in goede banen te kunnen leiden? Ja, wil je een evenement als dit op zo'n plek neerzetten? En we horen de apparaten, de helikopters op de achtergrond, boten, heel veel mensen en auto's op de boulevard. Daar moet je echt veel voor doen. Die eisen zijn de laatste 10 jaar echt wezenlijk aangescherpt. De afgelopen half jaar hebben daar de organisatie, de vrijwilligers, heel veel adviseurs hard aan gewerkt om een evenement neer te zetten wat zo kan draaien, wat zoveel mensen kan huisvesten, maar wat ook heel veilig verloopt. Kunt u één voorbeeld geven van wat echt anders moest en wat nu beter draait? Nou ja, bijvoorbeeld er is heel goed gelet op de loopruimtes. En ik denk dat je dat ook wel ziet op bepaalde plekken op de boulevard. Er is meer beweegruimte. Mensen kunnen makkelijker langs elkaar heen. Ook de glooiing van de boulevard hier wordt nu meer ingezet om grote apparaten neer te zetten. Om op die manier meer ruimte te krijgen voor zoveel mensen. Over een paar weken haakt Anita Pijpelink de knoop door. Neemt ze voor haar partij, Partij van de Arbeid GroenLinks, plaats in de oppositiebanken? Of kiest ze voor een toekomst buiten de provinciale politiek? Pijpelink was de afgelopen bestuursperiode gedeputeerde. Maar haar partij viel bij de coalitieonderhandelingen voor een nieuw bestuur buiten de boot. En dus oriënteert ze zich nu op haar toekomst. Nu ze nadenkt over haar toekomst, komt Anita Pijpelink graag bij het standbeeld van koningin Emma in Middelburg. Een inspirerende vrouw. Ze heeft een prachtig standbeeld in Middelburg, dat verdient ze ook. Ze is ingestapt als koningin toen haar man overleed, koning Willem III. En haar dochter, later koningin Wilhelmina, nog te jong was om zelf koningin te worden. En een vrouw die opstond op het moment dat het nodig was en dat ook fantastisch heeft gedaan. In een mannenwereld, ik was vaak de enige vrouw aan een bestuurderstafel, of een van de weinigen. Maar zij was vaak de enige vrouw, zo niet altijd de enige vrouw. En dan ook nog de koningin. Pijpelink was de afgelopen 4 jaar gedeputeerde voor onder meer natuur en cultuur in Zeeland. Dat ze nu geen gedeputeerde meer is, doet pijn. Kijk, ik was met zoveel passie en liefde nog bezig met de onderwerpen waar ik verantwoordelijk voor was. En ik had dat heel graag voortgezet. En ja, dat niet kan, ja, dat is wel even een teleurstelling. Dus dat moet ook een plek krijgen. Terugkijkend op de afgelopen 4 jaar concludeert Pijpelink dat ze trots is dat ze tijdens de turbulente coronajaren veel heeft kunnen doen om de getroffen cultuursector in Zeeland te steunen. En waar er in andere provincies felle boerenprotesten waren, werd er hier koffie met elkaar gedronken met een bolus erbij. Pijpelink kon iedereen aan één tafel houden. Waar ik trots op ben is dat we altijd met elkaar gesproken hebben. Dus met de landbouwsector, met natuur, met de industrie en allemaal tegelijk. Uiteindelijk merkte ik ook wel dat iedereen wel zag, ja, er moet wat gebeuren. Maar het ging meer over het hoe en het tempo waarin dat kon gebeuren. En het perspectief wat zowel voor natuur geboden werd als voor de landbouw. Maar natuurlijk was niet alles altijd een doorslaand succes. Grote natuurprojecten bijvoorbeeld, als de Hedwiegepolder en Waterdune, verliepen soms moeizaam. En ook had ze meer willen doen om de waterkwaliteit in Zeeland te verbeteren. Dat vind ik wel een beetje traag gegaan. Ook daar spelen heel veel belangen. De belangen van natuur, de belangen van de landbouw en nog heel veel meer. En het kost gewoon meer tijd als je zaken bij elkaar moet krijgen. Terug naar het heden. Van gedeputeerde naar de oppositiebanken. Pijpelink weet niet of ze het wil en of het kan. Ik heb me voorgenomen om daar even de tijd voor te nemen. Het zal ook heel erg afhangen van mijn nieuwe hoofdbetrekking. Past het erbij? Vind ik dat zelf? Vindt mijn nieuwe werkgever dat? Dus ja, ik heb het even allemaal on hold gezet. Na de zomer wil Pijpelink een definitieve beslissing nemen over haar politieke loopbaan. Na jaren vertraging is de bouw van het kanaal tussen de Seine in Frankrijk en de Schelde in België van start gegaan.
Belangrijk ook voor de Zeeuwse havens, want het kanaal biedt nieuwe economische kansen. In Zeeland wordt dan ook vooral opgetogen gereageerd. Het is een grote opsteker voor de havens hier dat de bouw van dat kanaal nu eindelijk is gestart. Want als straks over een jaar of 7 alles klaar is, dan is Terneuzen hier de poort naar Parijs. Zo'n kanaal erbij krijgen, dat zou de kers op de taart zijn voor onze binnenvaartverbinding. De bouw van het kanaal is na jaren vertraging eindelijk gestart. Het nieuwe kanaal wordt 106 kilometer lang en krijgt 7 nieuwe sluizen, 3 aquaducten en 60 bruggen. Het kanaal tussen de Seine en de Schelde verbindt Parijs en Noord-Frankrijk met België en Nederland. Noordseapoort ligt eigenlijk perfect op die corridor tussen Nederland en de Randstad en dan Rotterdam en Noord-Frankrijk. En ik denk dat we daar echt mogelijkheden hebben om zeker via binnenvaart een groot aantal tonnen via Noordseapoort vervoer te krijgen. De betere verbinding en de grotere schepen gaan zorgen voor een toename van handelsstromen. De Zeeuws-Vlaamse havens gaan daar flink van profiteren, is de verwachting. Meer overslag en meer banen. Het zou kunnen dat we inderdaad banen bij krijgen in de distributiecentra. Dat zou kunnen betekenen dat er banen bij komen in de productie van bijvoorbeeld die voedingsnijverheid die ook bij ons al sterk zit. En dat zou ook wel kunnen dat er banen bij komen in die bouwnijverheid voor de productie van bouwmaterialen. Ook een markt waar we vandaag al heel sterk in zijn. Rick Eerkens uit Terneuzen is een van de weinige binnenvaartschippers die over de huidige kleine kanaaltjes en rivieren al naar Parijs vaart. Wij laaien in Nederland altijd staalrollen bij Tata Steel. En dat gaat altijd naar de omgeving Parijs. 3 verschillende losbestemmingen in Parijs. En dat is hoofdzakelijk voor Peugeot, Renault, Citroën. En dan laaien we, Frankrijk is een graanland. En dan proberen we altijd op de Seine ook weer terug te laden. Dat lukt eigenlijk ook altijd. Meestal voor Nederland, heel soms België. En zo een beetje heen en weer, zeg maar. Dus. Voor hem wordt de route makkelijker met veel minder sluizen. Maar hij gaat er ook flinke concurrenten bij krijgen. Op het nieuwe kanaal kunnen straks schepen varen die 6 keer zo groot zijn. Als er grote schepen gaan komen, ja, dan zullen de verdiensten gaan halveren. Dat is wel op een... Want dan krijg je meer concurrentie. Dan krijg je en meer concurrentie en die grote schepen nemen meer tonnen mee. Dus zal de tonvracht ook dalen. En dat is voor ons dan niet meer gunstig, zeg maar. Maar hij maakt zich nog geen grote zorgen. De bouw van het kanaal is pas net begonnen. Ja, tegen de tijd dat het echt heel het kanaal er ligt, dan ben ik wel redelijk pensioenwaardig, denk ik. En mijn scheepje ook, dus dan... U zit de tijd wel uit. Ik denk dat het aan de orde gaat zijn. Ja, ik verwacht niet dat het binnen nu 10 jaar klaar is in ieder geval. De planning ligt wat strakker dan 10 jaar, maar korter of langer. Noordseapoort is nu al flink aan het lobbyen in Noord-Frankrijk. Het havenbedrijf wijst Franse bedrijven op alle mogelijkheden die de havens hier voor hen te bieden hebben. Want nieuwe economische kansen hangen in de lucht. En zo bent u weer helemaal op de hoogte van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Het laatste nieuws natuurlijk altijd online in onze app en op omroepzeeland.nl. Ik wens u een hele fijne avond.